We gaan door met de poëzie, hè? Ja. Want we gaan nu naar Prince of Poets. Ja. Fascinerend fenomeen. Totaal onbekend fenomeen voor mij. Leg kijk maar eens even uit. Volgens mij staat er om eerst even te kijken. Nou ja, misschien nog even iets over zeggen. Hoeveel mensen kijken hier naar? Nou, dit is werkelijk een miljoenen publiek. Want het gaat via een Pan-Arabische satellietzender in de hele wereld. Ik kon het in Nederland dus ook kijken. Ja. Dat is een soort concours, een soort wedstrijd tussen poëten. Een soort idols eigenlijk? Ja, een soort idols voor poëten in een enorme zaal. Niet professionele poëten? Nee. Iedereen kan dat doen? Precies, onder auspiciën van de Emir in dit geval, die dat ook zwaar sponsort. Er zit ook een enorme literaire prijs van 500.000 euro zit daar tegenaan. Dus mensen komen erop af, heel veel publiek en het wordt echt wereldwijd wordt het uitgezonden. En het begint meestal met een vakjury, vaak universitair geschoolde docenten, die je een stukje tekst geven en zeggen: maak het af. En dan moet je daar je eigen creatie op loslaten. Maar er zijn ook momenten dat je ook je eigen werk mag voordragen. En dat gaat deze mevrouw doen? Ja, er is dus een vakjury en mensen mogen ballads, precies idols. Maar dan in dit geval, voor wat wij in Nederland zouden noemen, cultuur met een grote C. Wat waanzin is, want literatuur is helemaal geen cultuur met een grote C. Dat hoort voor iedereen toegankelijk te zijn. Misschien later daarover meer. En deze dame, geschoold tumoronderzoekster. Gaat ze allemaal zelf vertellen? Ja, die gaat daar op een... Ja. Fascinerende manier gaat ze de hele zaal aan haar voet krijgen. Het is van 2015, zeer recent, komt uit Abu Dhabi. Prince of Poets. We kijken naar Manahel. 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 ما هي مدينتك في السودان التي فيها عواصف كثير من العواصف ثم يعقبها السكون؟ مدينة عدبرة في شمال السودان، التحية لعدبرة وأهلها الطيبين. وتحية لأهلنا في السودان كلهم. بدي أسألك، اختصاصك علمي بحت. أنا كنت عم بحكي تشخيص الأورام. عم بحكي مع حضرتك وقلتي لي إنك أنت متخصصة في تشخيص الأورام. نعم. ثم انتقلتي نقلة يعني حتى في الجانب العلمي كبيرة جدا باتجاه إدارة الأعمال. دكتورة بإدارة الأعمال. ومن كشف الأورام ودكتوراه في إدارة الأعمال أيضا نقلة أدبية هي كتابة الشعر. كيف نشأت هذه النزعة الشعرية عندك؟ والله أنا أؤمن أن المرأة بطبيعتها قادرة على الجمع بين الأضداد وأنا أحمد الله أنني امرأة والشعر جاء قبل هذه الدراسات وله الأولوية. بتمنى لك التوفيق من قلبي. إن شاء الله. وبالمناسبة أنا من أنصار المرأة جدا على فكرة، وأحييك على هذه الثقة اللي كانت موجودة في التقرير اللي قدمتيه وعلى هذه الثقة بقصيدتك، وبتمنى أنه فعلا هذه القصيدة تحوز على استحسان الجمهور ولجنة التحكيم الموقرة. المسرح لك وبالتوفيق. آمين. يا مناهل. السلام على أبو ظبي وعليكم سلام أسمر من نيل أقطره في آذانكم شعرا وسحرا. تشظيات مسكونة بالفوضى، أنا نصف مسكونة بالظلام، وفي الصدر ما زال بعض البصيص. سأنحاز للضوء أجري وأنفض عني شجوني وفوضايا دمعي وشكواي. أسترق الصبر أسمع قدسا تنادي، فراتا ينادي، ونيلا وشام. هو الموت يا امرأة من حطام. أنا نصف مكشوفة للهجير، وفي الظل ما زال بعض الرحيق. سأنحاز للشمس رغم احتوائي ما قد يذوب وما قد يفيق. سأنحاز للشمس أمشي ويربكني الخطو في وطن أرضه كالسحاب الهلام. أمشي ويربكني الخطو في وطن أرضه كالسحاب الهلام. فأكبو وتفجعني سقطة من أعالي الجمال إلى آهة امرأة تقتفي صوت أطفالها في الركام.
أنا نصف مسكونة بالظلام، أنا نصف موجوعة باللهيب، وفي القلب ما زال بعض الجليد. سأنحاز للثلج، أقعد مثقلة مثل إسفنجة عاندت ما بها من خواء، إذ امتصت الموجة حتى أتى البحر يرجو لديها الرواء. إذ امتصت الموج حتى أتى البحر يرجو لديها الرواء. إذ امتصت الدمعة حتى تأخر رغم المواجع فصل البكاء. أنا نصف مسكونة بالظلام، وأحبو وأحبو وتنزف كل القصائد في طلقها سحرها، فلا يطهر الحرف مما اعتراه ولا تستطيع القوافي الكلام. هي الحرب يا امرأة من حطام، فهل يرجع الدهر يوما أليفا أليفا كشاي الصباح على صوت فيروز، شفيفا كوحي القصيدة من دون بتر ومن قبل أن تدعي الاحتشام، عفيفا يطهرنا من خطيئتنا كلما دس قابيل في طيننا نزعة للدماء الحرام. أنا نصف مسكونة بالظلام، يراودني الفجر يراودني الفجر يحتك حرمة روحي يحيد ذاكرتي، فأجوب الفراغ أصلي أصلي. إلهي الذي في السماوات مد يديك، إلهي الذي في السماوات مد يديك لمنكوبة ما ابتغت غير أمن وعافية، قوت يوم تحوز به الكون ثم تنام، تحوز به الكون ثم تنام. شكرا. Ja, geweldig. Wat zit onder het hoofddoek, hè? Wat zit onder het hoofddoek? Onder het hoofddoek. Er zit een medisch onderzoeker, een dokter en een dichter. Allemaal onder het hoofddoek. Ja. Maar er zit ook, volgens mij, als ik het goed begrijp, een vrouw onderuit Noord-Soedan. Ja. Dictatuur daar. Jazeker. Dit is eigenlijk een heel politiek gedicht. Hoewel dat woord valt niet. Maar hoe gewaagd is dat wat ik zij doet? Ik vind het eigenlijk gaan over vrouwenemancipatie. Als je dat zo ziet. Het gaat over een vrouw die zegt, ik leef in een halve duisternis. Overigens met complimenten voor de vertaler, fantastisch werk gedaan. Mm-hmm. Ik leef in een halve duisternis, kwetsbaar als ik ben. En mijn eisen zijn eigenlijk niet zo heel veel. Ik wil veiligheid, ik wil warmte en ik wil een maaltijd. Ik vraag toch niet zo heel veel. Dus eigenlijk vind ik, zo zie ik dat dan, veel meer een pleidooi voor emancipatie, mm-hmm, dan een politiek okay gedicht. Dat is toch ook politiek, zou je kunnen zeggen? Ja, nou, ik vind vechten voor je eigen waardigheid als mens hoeft niet altijd politiek te zijn. Dat kun je op allerlei manieren doen. Want zij beschrijft wel de ellende die voorkomt, zowel in Jeruzalem als de Nijl, ja, Egypte de in dit geval. En de Tigris. Ja. Syrië noemt ze Sham. Sham, mm-hmm, was een oude Arabische uitdrukking, niet alleen voor Syrië, maar voor Irak, Syrië en een stukje Libanon ook nog. Ja. Daar beschrijft ze natuurlijk, staat ze stil bij de ellende die daar aan de orde is. Ja. Ja, je merkt toch dat bij heel veel Arabische poëten die een zeker engagement hebben, ook een maatschappelijk engagement hebben, toch wel dit soort beschrijvingen wel doen. Dat zullen we wel vaker zien. Ja. Als je nu dit gedicht hoort en bedenkt dat zij in een land met een dictatuur leeft, wat heeft meer kracht? De poëzie gewelddadig, moeten we gewelddadig zijn? Wat is sterker, een droneaanval of de poëzie, bij wijze van spreken? Haar vrouw zijn. In veel van die landen, daar ben ik absoluut van overtuigd, zal de zachte kracht, luister goed naar de combinatie, de zachte kracht, het is een beetje een contradictie in terminus, maar die zachte kracht zal uiteindelijk gaan overwinnen. En er zijn maar een paar mensen die dat dragen. Dat zijn